Het einddoel van het project, dus van het COVID-traject, is vooral dat je ja, die puzzelstukjes die je vandaag al allemaal hebt, dat je die nog meer optimaal kunt gaan inzetten. En vooral dat je een doel hebt binnen 10, 15 jaar, 20 jaar misschien zelf, die consequent op jouw werk, jouw privé, kan gemapt worden. En dat is eigenlijk ja, een beetje raar. Dat wil niet zeggen dat je vandaag volledig in de knoop hoeft te zitten of zo, want het zijn eigenlijk tools. Ik gebruik het nu ondertussen ja, bijna 10 jaar, de COVID-tools. En vooral de duidelijkheid, veel meer dan COVID alleen. NLP bijvoorbeeld is het laatste dat erbij gekomen is van tool. Maar dus als je die tools inzet, dan zal dat een heel iteratief proces zijn. Dus in elke fase van je leven komen er eigenlijk nieuwe, andere, grotere uitdagingen naar boven. En dan ga je weer al aan de slag, zoek je weer die nieuwe vuurtoren, die niet zo meer verschillend is als de vorige. Zoek je weer nieuwe tools, nieuwe technieken om je tijd toch goed te kunnen managen. En want dat eerst één extra project, die één extra drone die er weer bijgekomen is, zorgt toch weer dat er spanning op de agenda komt. En we hebben natuurlijk een neiging om wel regelmatig eventjes een nieuw projectje bij te pakken. Dus daar kan je iteratief mee aan de slag. Het voordeel van een groep te doen is, ja, net zoals bij individuele coaching ook werkt, als je in groep brainstormt, als je in groep vertelt rond dingen dat je tegengekomen bent of rond tools waarmee dat je aan de slag gegaan bent, ja, is het meestal op basis van vragen van anderen en feedback van anderen dat je eigenlijk zelf ook tot nieuwe inzichten kan komen. En daarom is dit traject op zijn sterkst. Als je dat in groep kan doen en als je daar samen mee aan de slag gaat gaan. Dus vandaar, het is een heel intens traject. Dus mensen die zeggen van, ik geef voor mij een zaterdag op mijn gemak. Niet doen dan, het is 6 dagen, maar 6 dagen tot de nok gevuld met interactie. De theorie is een beetje volgens het flipping classroom principe voorzien dat je dat al een stuk op voorhand kan bekijken. Zodanig dat we gedurende de dag zelf vooral naar de praktijk kunnen gaan. Vooral kunnen kijken hoe dat die time management matrix van COVID juist werkt. Hoe dat je juist aan de slag moet met die tweede eigenschap. Hoe dat je kan nadenken over win-win, over synergie, over eerst begrijpen dan begrepen worden. Super belangrijk onder de snelle denkers. Want die steken nogal een keer de andere denkers voorbij. En dan komt er niet te veel van het begrijpen van je andere denkers aan te pas. Een van de redenen waarom dat je ja, soms toch wel even alleen in de woestijn staat bij een project. Dus ja, een heel tot het de nok gevulde 6 dagen. Heel intens, heel leerrijk. Terugkommoment een paar maanden erachter, omdat het is geen quick fix programma. Het is dus niet dat even vink, die dingen toepassen en alles werkt en alles is in orde. Nee, het is reflectie, het is nadenken over je tijdsbesteding. Het is nadenken over de relaties. Het is nadenken over interacties. Om die dan te gaan verbeteren, te gaan verfijnen. En dus ja, eigenlijk het maximum uit het leven te kunnen halen. Hè? Want waarom zijn we anders op deze aardbol gezet, denk ik dan altijd. Dus voilà. Super traject. Een van mijn favorieten. Een beetje mijn ja, levenswerk. Omdat dat eigenlijk is wat mij gebracht heeft tot waar ik vandaag ben. Wat heel verschillend is dan van de persoon die ik 10 jaar geleden was. Voor alle duidelijkheid, die mij waarschijnlijk nog veel nieuwe uitdagingen zal geven in de komende jaren. Maar wat ik altijd met diezelfde tools toe te passen, steeds weer dat vizier scherp krijg. Steeds weer dat evenwicht terug kan vinden, want ja, soms is het evenwicht natuurlijk ook weg, zoals bij iedereen wel een keer kan gebeuren. En dus steeds weer een trapje verder kan geraken. Dus ik zou zeggen, als het jou ook iets zegt, even contact opnemen. Intakegesprek is gratis, daar toetsen we even af van waar jij naar op zoek bent. En vanuit dat punt kunnen we dan samen kijken wat we zouden kunnen doen.